Dag dames en heren. Vanmorgen waren er nog wat wolkenvelden aanwezig en dat leverde op sommige plaatsen hele mooie zonsopkomsten op. Die bewolking kunnen we ook duidelijk zien op de satellietplaat. Nederland nog onder een dunne deken van bewolking. Het zuiden en zuidwesten was al opgeklaard en die opklaringen die winnen vanmorgen vrij snel terrein. En dat betekent dat we een hele mooie vrijdag tegemoet gaan met weliswaar wat bewolking, vanmiddag ook wat stapelwolken, maar het blijft droog en de zon die breekt van tijd tot tijd goed door. Wel begint de wind uit zuidelijke richting aan te trekken, windkracht 5 tot 6 aan zee. Maar die voert wel zachte lucht aan. Het wordt 12 graden in het noordwesten van het land, 15 graden in het uiterste oosten en zuidoosten. En later vanmiddag, dan neemt op nadering van een regenstoring in het westen de bewolking echt duidelijk toe. Vanavond gaat het daar ook heel snel regenen en die regen spreidt zich ook vrij snel naar het oosten van het land uit. In eerste instantie hebben we nog vanavond temperaturen in de dubbele cijfers, maar de wind draait naar het westen tot noordwesten in de loop van de nacht. Daardoor daalt de temperatuur naar een graad of 4. De regen gaat over in een aantal buien, afgewisseld met opklaringen. Misschien dat er zelfs al een klap onweer bij voorkomt. En ook morgen kunnen we een aantal buien verwachten met onweer en hagel, afgewisseld met felle opklaringen. Later op de dag neemt de buiigheid af, staat een vlagerige wind uit westelijke richting. En de temperatuur die is echt een stuk lager ten opzichte van vandaag. Nou, die temperatuur gaat wel weer omhoog de komende dagen. Zondag merken we dat al, maar vooral begin volgende week. En dinsdag, dat belooft de warmste dag te worden met een graad of 20 en ook duidelijk minder wind. Want ondanks dat maandag er goed uitziet, staat er wel een forse zuidwestenwind nog altijd. Die opleving van temperatuur is overigens tijdelijk, want in de loop van volgende week draait de wind opnieuw naar het noorden. En dan moeten we opnieuw weer flink wat inleveren wat temperatuur betreft. Fijne dag verder.